Het is vandaag 8 januari 2026. Welkom bij deze extra lange editie van Sal's Place podcast. We hebben een jaar achter de rug. Dat voelt als een decennium. Terwijl de reguliere media ons proberen te sussen met de waan van de dag, gaan wij vandaag de diepte in. We kijken naar de verborgen krachten die onze wereld vormgeven, maar vooral naar hoe wij als gewone mensen de regie terugpakken. We hebben het over een wereld in transitie. Een wereld waarin oude instituten kraken en nieuwe organische verbindingen ontstaan. Vandaag behandelen we alles. Van de geopolitieke aardbevingen in Washington en Londen tot de morele keuzes die we maken voor onze kinderen en onze dieren. Zet de thee klaar. Dim het licht. Laten we beginnen. Dit is Sal's Place podcast. Meer nieuws, diepgang en onverklaarbare zaken. 2025 was het jaar van het Theater van de Macht. Bij deze een politieke ontleding. Laten we beginnen bij de glazen toren van Den Haag. Het afgelopen jaar zagen we een fascinerend schouwspel. Politici die voor de camera's beloftes deden om direct na de winst toe te geven dat het tactiek was. Dat is geen cynisme van mijn kant, dat is een observatie van de realiteit. We zagen de rol van de gecontroleerde oppositie en hoe types als Wilders een rol spelen in een groter toneelstuk dat vooral bedoeld is om de burger af te leiden van de werkelijke agenda. De les van 2025? Politiek is entertainment geworden voor een systeem dat zichzelf probeert te redden. Maar de echte winst zit in het feit dat wij het doorzien. De ontmaskering is de eerste stap naar volwassenheid van een volk. We stoppen met hopen op een redder in het torentje en gaan kijken naar wat we zelf kunnen opbouwen. 2025 was ook het jaar van een soort heilige oorlog tegen de jeugd. En dat is misschien wel het zwaarste, maar het belangrijkste deel van vandaag. We moeten praten over de aanval op onze kinderen. Niet om angst te zaaien, maar om te beschermen. We zien een medisch-industrieel complex dat zich al voor de geboorte mengt in de ontwikkeling van een kind. Waarom zien we in onafhankelijke onderzoeken zulke enorme verschillen in de gezondheid tussen kinderen die het volledige programma volgen en degenen die dat niet doen? Waarom zwijgen onze officiële instanties daarover? En het stopt niet bij de fysieke gezondheid. Kijk naar het onderwijs. Onze scholen zijn veranderd in laboratoria voor sociale experimenten. In plaats van taal en rekenen krijgen kinderen les in schuldgevoel over het klimaat en verwarring over hun eigen identiteit. We drogeren degenen die niet stilzitten met stoffen die op de opiumwet staan. Luisteraars, 2026 is het jaar waarin wij zeggen tot hier en niet verder. Wij zijn de schaapherders van onze kinderen. Wij bepalen wat er in hun lichaam en hun geest gaat. Dat is de meest radicale daad van liefde die je nu kunt stellen. 2025 was ook het jaar van de morele kosten van efficiëntie. Laten we het hebben over iets dat vaak in de marge van het nieuws blijft. Onze omgang met het leven zelf. Het afgelopen jaar zijn er miljoenen dieren geruimd. Niet omdat ze ziek waren, maar vanwege een bureaucratisch protocol. Waarom raakt ons dat niet meer? Omdat we langzaam gevoelloos worden gemaakt. Wanneer we de waarde van een dier reduceren tot een exportproduct,
verliezen we ook een stukje van onze eigen menselijkheid. De boer, die ooit de hoeder van het leven was, wordt nu gedwongen om een beul van zijn eigen veestapel te zijn. Dit is een morele crisis. Maar in 2026 zien we een tegenbeweging. Mensen die weer verbinding zoeken met hun voedsel. Die de boer steunen. Die wel met hart en ziel voor zijn dieren zorgt. Het is een terugkeer naar het geweten. ...2025 was ook een soort architectuur van de deugdmaatschappij. Want hoe ziet onze directe leefomgeving eruit? We horen steeds meer over de deugdpunten. Het is subtiel. Een opmerking op het schoolplein. Een regel in de buurtapp. Je moet meedoen met de transitie, anders hoor je er niet bij. Maar het gaat dieper. Juridisch wordt er getornd aan de fundamenten van ons bestaan. Het eigendomsrecht. Er wordt gesuggereerd dat jouw huis niet meer van jou is, als de gemeenschap het harder nodig heeft. Dit is de omgekeerde totalitaire staat. Het komt niet met soldaten in de straat, maar met formulieren, sociale druk en experts van universiteiten. Onze reactie? Authenticiteit. Durf de persoon te zijn die niet aan alle regeltjes voldoet. Durf te zeggen, dit is mijn terrein. Dit zijn mijn waarden. De kracht van een samenleving zit niet in uniformiteit, maar in de soevereiniteit van het individu. 2025 was ook het jaar van de wereldbeving. Vrede in de schaduw van Empire. Om dat uit te leggen moeten we even uitzoomen naar de wereldkaart. We zien namelijk een gigantische verschuiving. Het oude imperium, geleid vanuit de financiële centra van Londen en de achterkamers in Washington, wankelt. De strategie van verdeel en heers werkt niet meer. We zien dat de Verenigde Staten onder nieuwe impulsen de focus verlegt van oorlogsmachine naar interne opbouw. De NAVO, ooit een symbool van eenheid, wordt nu gezien voor wat het is. Een instrument van een voorbije tijd. Ondertussen vormen Rusland en India een nieuwe as van stabiliteit. Het einde van de oorlog in Oekraïne is niet langer een droom, maar een noodzakelijke realiteit voor de rest van de wereld. En terwijl Europa nog krampachtig vasthoudt aan de Green Deal, die meer lijkt op een economische zelfmoordoperatie, ziet de rest van de wereld dat echte welvaart voortkomt uit soevereiniteit en realisme. We gaan naar een multipolaire wereld. Dat is spannend, maar het biedt ook kansen voor ons hier in Europa om weer zelf na te denken over onze energie en onze veiligheid. En dan kom ik tot slot op de dageraad van het gezonde verstand. We zijn namelijk aan het einde gekomen van deze uitzending. We hebben de diepte van de problemen opgezocht. Maar ik hoop dat je vooral de kansen ziet. De experts zaten er in 2025 naast, omdat ze geen rekening hielden met de menselijke geest. Die geest is niet te vangen in een model of een protocol. De uil van Minerva begint te vliegen. In de schemering van de oude wereld worden wij wakker. Wees niet bang voor de brochures over stroomuitval of dreigende taal van politici. Bouw aan je eigen netwerk. Zorg voor je naasten en vertrouw op je eigen waarneming. Dank voor het luisteren. We gaan een groot jaar tegemoet. Blijf kritisch. Blijf menselijk. Tot de volgende keer bij een nieuwe aflevering van Sal's Place Podcast. Tot zover Sal's Place Podcast. Volgende week meer. Kijk voor het laatste nieuws op salsplace.nl.